de hoogste Tjerkhof in Ljouwert is voor de vierde keer het metalfestival Into the Grave. Maar tussen de 5.000 en 6.000 bezoekers is de organisatie tevreden. En al is het net uitverkocht. Benauwd dat ze voor loodsoorlijst zwargje, maar de metalmuziek is de organisatie net. Nee, vorig jaar hadden we 6 klachten. Die zijn ook allemaal afgewezen omdat we wel allemaal binnen de normen van de vergunning blijven. Maar over het algemeen reageren de buren wel redelijk positief. Dus ik vind het leuk dat er dingen te doen zijn. Het publiek wat hier komt is ook gewoon leuk om naar te kijken. De mensen gaan buiten zitten of op het terrasje zitten en dat vinden ze gewoon leuk. Dus er zijn weinig klachten. Afsluiter en hichtepunt is de Amerikaanse band Megadeth. Voor Orier had de organisatie ook weer een grote naam in de metalwereld. We gaan vanavond al de eerste band bekendmaken voor volgend jaar. Dat is Sepultura, een Braziliaanse trashlegende. En die speelt volgend jaar op, uit mijn hoofd, 8 augustus. Dus ja, het gaat gewoon door.